praten? Wil jij het speeltje hebben? Oh, waar is het speeltje bij Diego, hè? Waar is het speeltje dan? Hier pakken. Hier pak het speeltje. Nou, krijg je hem niet, hè? Oh. Waar is je speeltje? Bij Diego, hè, Diego? Waar is je speeltje? Maar kijken, waar is die speeltje dan? Maar pakken. Pak hem dan. Diego. Kom, gaan we ook gewoon aftakken van Diego. Hier, kijk eens. Gaan we samen spelen. Pakken dan. Donnie. En pakken. Pak hem dan. Wat is die nou? Oeh, kom je op schoot kijken? Kom je op schoot kijken? En pakken. Pak hem dan. Mag je niet piepen? Nou, is toch goed?